voorval ga ik niet Jehovah's wetten ombuigen. Een paradijs voor pedofielen. Een paradijs voor pedofielen. Een paradijs voor pedofielen. Ik wil het wel graag opnemen, als jij het goed vindt. Ja, is prima. Aan de telefoon hadden we het over wat jij noemde een paradijs voor pedofielen. Klopt. Dat is nogal een statement. Ik denk dat het belangrijk is om te weten dat het om een grote groep gaat. Met zijn eigen regels, zijn eigen rechtspraak. En in mijn geval ging het om een zoon van een vooraanstaand ouderling. Waarom kom je nu pas naar voren? Dat bedoel ik niet als een beschuldiging. Nee, snap ik. Omdat ik nu alles wel gedaan heb om de wereld buiten te houden. Wat bedoel je met de wereld? Zo noemen ze iedereen die niet binnen de gemeenschap hoort. En het begon toen jij 7 jaar was? Hoeveel weet jij al? De algemene dingen. Daders wordt de hand boven het hoofd gehouden. Het is een zeer onveilige situatie voor kinderen. Het komt erg overeen met een rapport dat een Australische commissie openbaar heeft gemaakt over de Jehovah's getuigen. In Australië ging de beerput open. Wil jij dat ook? Jup. Jehovah's getuigen in Australië hebben sinds de jaren 50 meer dan 1000 zaken van seksueel misbruik geheim gehouden. De zaken werden niet gemeld bij de politie en bewijsmateriaal werd vernietigd. Een speciale commissie onderzoekt het misbruik. That of the 1006 alleged perpetrators of child sexual abuse identified by the Jehovah's Witness Church since 1950, not one was reported by the church to secular authorities. Would you do the same thing today if someone came and reported to you a serious allegation of sexual assault? Would you destroy any notes? Yes, that's our practice. En de Jehovah's hebben zo'n 400 beschuldigde leden uit de kerk gezet. De helft mocht binnen een paar jaar weer terugkomen. Ik ben opgegroeid in de gemeenschap van Jehovah's getuigen als kind. Mijn ouders zijn Jehovah's getuigen. En mijn ervaring als klein kind, tot mijn 8e jaar zeg maar, is dat het een hele beschermende omgeving is. Ik wist ook niet anders dan alleen maar mijn sociale netwerk is de gemeente, is de gemeenschap. U kent hen van de ongelegen momenten waarop ze deze blijde boodschap brengen. De oude verdorven wereld zal spoedig vergaan en Jehovah zal een nieuwe rechtvaardige wereld stichten, alleen toegankelijk voor zijn getuigen. In totaal werden ditmaal 1014 Nederlandse mannen en vrouwen door volledige onderdompeling opgenomen in de rijen van het Wachttorengenootschap. De gemeenschap van Jehovah's getuigen is een wereldwijde organisatie. Het is een hele hechte gemeenschap. De mensen hebben veel contact met elkaar. Het wordt ook wel gekenmerkt als een gesloten gemeenschap. Omdat bijvoorbeeld de groep boven het individu gaat. Ze zien zichzelf als christenen. Ze geloven bijvoorbeeld in een paradijs waar ze terechtkomen als hun leven goed leiden op deze wereld. Als mensen overlijden of zijn overleden, kunnen ze een opstanding krijgen in een paradijselijke omgeving. En je komt daardoor je leven goed te leiden en ook aan de regels te voldoen van de gemeenschap. Mijn ouders waren heel erg betrokken en zijn heel erg betrokken binnen dat geloof. En het is een vrijwillige keuze om te zeggen van, maar ik stel mijn huis ter beschikking voor de boekstudie.
Wel moet je voldoen aan een aantal eisen. En die eisen is dat je een voorbeeldige Jehovah's getuige bent. Dus als jij een minder goede reputatie hebt binnen de gemeenschap, dan krijg je ook niet het voorrecht om een boekstudie thuis te hebben. Wat is er precies gebeurd tussen jou en Wilfred? Bedoel je details? Wij hadden boekstudie. Dat was elke week bij mijn ouders thuis. Het hele huis vol. Dus het einde zal in 2 hoofdfases plaatsvinden. Eerst zal God de georganiseerde valse religies vernietigen. Die religies die worden afgebeeld als een hoer, genaamd Babylon de Grote. En zij beweert trouw aan God te zijn, maar werkt in feite samen met de politieke leiders van de wereld. Op 8-jarige leeftijd hadden mijn vader en moeder ook de boekstudie thuis. En er waren meerdere kinderen. Er was ook een jongen, die was veel ouder. De zoon van een belangrijk iemand in de gemeente. Waar je ook tegenop kijkt. En dat heeft ook te maken met de sterke hiërarchie in de gemeenschap. En die leiders, die zullen zich uiteindelijk tegen haar keren. De Bijbel zegt, ze zullen de hoer haten. En zullen haar woest en naakt maken. En ze zullen haar vleesdelen opeten en zullen haar geheel met vuur verbranden. En dan het tweede, het einde. Dat zal komen als mensen over heel de wereld voldoende zijn ingelicht over de komst van Gods koninkrijk. En wat er dan vaak gebeurde is dat we na deze bijeenkomst een spelletje deden. Hè. We gingen een verstoppertje doen of we speelden schooltje met elkaar. En deze jongen die nam ons ook mee naar een slaapkamer. Waar hij dan een soort van schoolmeester was en schooltje speelde. Nou, na een aantal keren schooltje te hebben gespeeld, nam deze jongen nam individuele kinderen mee naar een andere kamer in het ouderlijk huis. En waaronder ik ook. Dus ik werd ook meegenomen. Daar begon hij eigenlijk hele andere dingen te doen die ik niet gewend was. Waar ik ook helemaal geen kennis van had. Nou, wat wacht je? Hij begon eigenlijk mij seksueel te misbruiken. Snel? Alles uit? Ja, laat maar. Kom maar hier. Kom maar. Dat heeft een periode geduurd van mijn 8e tot mijn 12e. En dat ging van kwaad naar erger. En omdat deze jongen ook veel groter was dan ik, hij was ongeveer 2 meter lang. En ik, een jochie van een jaar of 8 in het begin, had ik daar ook wel heel veel respect voor misschien. Ook wel angst. Want ik kon niet tegen hem op. Hij gebruikte ook vaak wel fysieke kracht. Waardoor ik ook alles deed wat hij zei. Mijn wereld was heel veilig. Heel zeker. En het misbruik vond plaats in deze veilige wereld. In deze veilige omgeving, warme omgeving. In de keren van misbruik die daarna hebben plaatsgevonden, werd er door de pleger wel eens gezegd van weet je, dit mag eigenlijk niet van God. We moeten om vergeving vragen. Alsjeblieft. Want ik heb weer gezondigd en wil u vragen om vergeving. Het is sterker dan mijzelf en ik zweer u dat het nooit meer zal gebeuren. Weet ik. Heb ik vaker gezegd. Maar dit keer meen ik het. En ik weet dat u miljoenen gebeden moet aanhoren en ik hoop dat uw engelen en dienstknechten de tijd nemen om mij aan te horen. Help mij. Help Frank. Amen.
dat voelde voor mij eigenlijk alweer van, oh prima. Er werd een link gemaakt met het geloof. En dan was het voor mij eigenlijk wel weer redelijk normaal. En dan gebeurde het nog een keer. Dus je wordt als kind voor het eerst geconfronteerd met iets wat helemaal nog niet verteld is. Waarom niet? Ook omdat er niet verwacht wordt dat dit soort dingen binnen zo'n gemeenschap gebeuren. Omdat iedereen er werkelijk van overtuigd is dat het de ware religie is en dat dit soort praktijken niet plaatsvinden binnen zo'n gemeenschap. Wanneer besloot jij voor het eerst het aan iemand te vertellen? Ik was 16. Het was toen al een paar jaar voorbij. En tijdens de biologieles kregen wij iets te horen over aids. Schrikkelijke foto's. Van die uitgemergelde mannen met van die vlekken over hun hele lichaam. Dat was toen de jaren 90. Er was toen geen seksuele voorlichting, helemaal niks. En binnen onze gemeenschap werd er al helemaal niet over gepraat. Ja, seks was alleen toegestaan binnen het huwelijk. En dan ook nog volgens een heleboel regels. Ik zag die foto's en ik wist op dat moment zeker dat ik dood zou gaan. Omdat je dacht dat je aids had? Ik functioneerde niet meer. Ik was alleen maar bezig met het nadenken van, oh shit, wat is er met mij gebeurd? En ik heb ook nog een ziekte opgelopen daardoor. En ik kon het op een duur echt niet meer voor mezelf houden. Ik moest daarover praten, want ik dacht dat ik doodging. Letterlijk doodging. Ik leefde eigenlijk van dag tot dag met op een duur een soort van modus van, ja, als ik nu tijdens de kerstdagen nog geen symptomen heb, of ik voel me nog niet ziek, dan zal ik het wel niet hebben. En dat dacht ik in de zomer. Ja, ik werd al gepest op school, omdat ik Jehovah's getuige was. Dus ik kropte alles op. Ging mijn hele lichaam bestuderen. Elke dag, urenlang. Ik dacht dat elke moedervlek op mijn lichaam steeds groter werd. Hoe lang heb je daarmee rondgelopen? Maanden. Ik wachtte tot ik dood zou gaan. Dus jij hebt dat geheim op dat moment al 9 jaar. En dat zou moeten eindigen met je dood. Aan wie heb je het uiteindelijk verteld? Ik kon maar één persoon bedenken. Het moest iemand zijn van wie ik dacht dat ze mij zou geloven. Ik moest hierover praten, want het ging gewoon niet meer. En mijn moeder was de aangewezen persoon om hierover te praten, niemand anders. Had je geen huiswerk? Jo. Hoezo? Nou, meestal help je niet. Nee. Is er iets? Ik kan goed luisteren. Joey de vaat doet. Ik heb ergens gelezen dat... Nou ja, dat het soms kan helpen als je wat aan het doen bent, zodat je elkaar niet hoeft aan te kijken als er een moeilijk gesprek komt. Want dit wordt een moeilijk gesprek, toch? De werkelijke overtuiging die Jehovah's getuigen hebben, is dat dit soort dingen echt incidenten zijn die in zo'n gemeenschap plaatsvinden. Over het algemeen wordt er ook geleerd en is de perceptie dat het in de buitenwereld gebeurt. Want die buitenwereld is van Satan. Daar vindt verkrachting plaats en moord en oneerlijkheid enzovoort.
Dat gebeurt niet in die organisatie. Ik zeg het allemaal in 1 keer, oké? Oké. Het gaat over Wilfred, Wilfred, zoon van broeder Veenstra. wat is er met hem? Bij elke boekstudie heeft Wilfred dingen met me gedaan. Hier in huis, dingen die verboden zijn, die... Elke keer als jullie aan het vergaderen waren, nam Wilfred me apart. Het was vanaf dat ik 7 was, jarenlang. Tot ik het niet meer wilde. Wat voor dingen? Hij zat aan me en ik moest van alles bij hem doen. Hij was ouder en sterker en dus deed ik alles wat hij zei. Hier in huis. In mijn kamer. Op de moes van hem. En ik wil dat u het weet. Dat het jarenlang heeft geduurd. Weet je vader dit? Nee. Ga ik eerst met papa praten. En dan gaan we naar de politie. Ik lieg niet. Dat weet ik. Dat weet ik. Jehovah gaat ons helpen. En die avond kwam mijn vader ook van het werk thuis. En toen heeft mijn moeder dat ook aan mijn vader verteld. Beide levens zijn wel ingestort. Ondanks dat zij hun houvast hebben in het geloof. En nog steeds, ja... Dit kwam als donderslag bij heldere hemel. Ja, en toen begon er eigenlijk een nieuwe fase. Wij merkten dat juist die religieuze overtuiging een hele belangrijke rol ging spelen in de afhandeling van en het omgaan met mijn ervaring van seksueel misbruik. Want al gauw, eigenlijk al dezelfde week, werd er gezegd van ja, we moeten dit met de ouderlingen bespreken van de gemeente. En dat heb ik ook gedaan toen als 15-jarige jongen. Deze ouderling zocht ook naar handvatten van hoe ga ik hiermee om. Al gauw schoot hij in de modus van oh ja, maar we hebben bijbelse richtlijnen. Die bijbelse richtlijnen moeten we nu toepassen op deze situatie. De homoseksuele relaties zijn not done binnen de gemeenschap. Dus ja, de seksualiteit waar ik mee in aanraking kwam, was natuurlijk al in een hele kwade setting. Hè? Dus de afhankelijkheidsrelatie, maar ook nog eens een keer vanuit de vertekende kijk of afwijkende kijk van seksualiteit of naseksualiteit van de gemeenschap. Het advies was op dat moment, ook volgens de bijbelse interpretatie van Jehovah's getuigen, als jij iets hebt tegen een medegelovige, dan ga je in gesprek. Met andere woorden, van mij werd er gevraagd om met de pleger van mijn misbruik in gesprek te gaan. Broeder Veenstra? Wij moeten praten. Over alles wat er gebeurd is. Alles wat je met me hebt gedaan. Al die jaren op mijn kamer. Ik moest het hebben van de bekentenis. En dat verliep eigenlijk niet vlekkeloos. Nee, hij was nog een kind. Jij niet. Ja, wat willen jullie dan? Want hij ontkende een aantal zaken van misbruik die juist in mijn beleving heel belangrijk waren. Dus het was ja tegen nee. Dag, zuster. Ja, toen is eigenlijk het hele balletje gaan rollen.
Er zijn gesprekken geweest met de ouders van de pleger. Er zijn gesprekken geweest met ambtsdragers die boven de ouderlingen stonden. Als ik nu terugkijk op al die gesprekken, is het vanuit onkunde benaderd? Is het vanuit onkunde, zijn die gesprekken geleid door ouderlingen? Ik was een gelovig mens. Jehovah was alles voor me. Ik wist niet beter. Ik ging langs deuren. Ik bestudeerde elke passage uit de Bijbel. Ik wilde dienen. Gemeenschap, mijn ouders, mijn vrienden. Iedereen was zoals ik. Wij waren één grote familie. Jullie bevinden je nu in de eindtijd. En alle niet-Jehovah's getuigen worden vernietigd. Als God komt. Dat dacht ik altijd. Dat is me zo geleerd. Ja. Daar teren we op. Dus jullie zijn er nog steeds van overtuigd? Ik niet meer. De Jehovah's getuigen zijn ervan overtuigd dat alles wat in de Bijbel staat ook echt gebeurd is. Ja. Ze hebben hun eigen Bijbel en alles is aangepast. En ze gaan dus niet buiten wat er geschreven staat. Heb jij het eerst intern gemeld? Op mijn 16e. Bij Jehovah's getuigen zijn ouderlingen regisseur en rechter tegelijk. Maar dan heb ik het wel over mensen met een gewone baan. Slagers, boekhouders, stratenmakers. Dat is de rechtbank. Ze onderzoeken de misdaad en handelen die dan af met een interne rechtszaak. Ze achten misbruik bewezen als er 2 getuigen zijn van het misbruik. 2 getuigen? Hoe? Nou, die zijn er dus nooit. Dus zijn woord is tegen het jouwe? Ja, en dat is al 20 jaar aan de gang. En nu stopt het hier. Broeder Ruiting, ik geloof dat u iets voor ons heeft. Ja. En wat is dit? Een presentatie. Om duidelijk te maken wat er met me gebeurd is. Omdat er niet zoveel bekend is binnen Jehovah's getuigen over kindermisbruik. En wat er over bekend is, heb ik hierin samengevat. Ja, want het is nogal wat, hè? Ja. Je beschuldiging. Mijn zoon zegt dat het allemaal niet gebeurd is. Bloedschande. Het verborgen misdrijf. Een volwassene die incest met een kind bedrijft, geeft blijk van zelfzucht. Hij toont geen enkele bezorgdheid voor het welzijn van het kind. Nou, wacht even, we hebben het toch niet over incest? Nee. Maar ik dacht zodat u weet dat het niet nieuw is. Dat er anderen zijn. Dat mensen... Denk jij soms dat wij dom zijn? Nee. Volgens mij denk jij dat wij dom zijn. Nee. Nee. Onderzoeken in de Verenigde Staten doen veronderstellen dat 1 op de 5 meisjes en 1 op de 10 jongens seksueel gemolesteerd wordt voordat zij volwassen zijn. In de meeste gevallen wordt het misdrijf gepleegd door iemand die voor het jonge slachtoffer een bekende is. En in veel gevallen is het een kwestie van bloedschande. Rapporten uit andere landen vertellen eenzelfde verhaal. Ja, luister, ik ontken dit niet. Ik weet dat het bestaat. Maar het blijft jouw woord tegen dat van broeder Veenstra. Er is geen getuige geweest. Nooit. Wat dan een rol gaat spelen zijn de getuigen van het misbruik. Nou, je kunt je voorstellen dat bij seksueel misbruik, zeker bij kinderen, dat daar nooit getuigen bij zijn.
Dat is veelal 1-op-1 situatie. In mijn geval ook. Dus ik had geen getuigen. Niemand heeft het gezien. Niemand heeft het gehoord. Zij zeggen dat jij hebt toegegeven dat het om wederzijdse masturbatie ging. Goed. Maar zij zeggen ook dat het nog verder ging dan dat. En als je dat eerst toegeeft en dan nu weer ontkent, dan gaan mensen natuurlijk denken dat je liegt. En dan komen we in een gebied dat bij ons niet bestaat. Liegen. Ik lieg niet. Goed. Heel goed. Het zijn geen juristen, of het zijn geen advocaten, of het zijn geen artsen of doktoren. Die zijn over het algemeen niet degene die deze functie of deze rol bekleden. En die moeten dan een kwestie van seksueel misbruik of verkrachting of dat soort situaties behandelen en afhandelen. Zonder enige kennis van zaken. Zonder te duiden van wat betekent dit nou eigenlijk voor iemand als je dit meemaakt. En daar gaat het dus mis. Want er wordt van ouderlingen verwacht dat zij de zaak zelf afhandelen. Zonder tussenkomst van een externe. En dat kan een professional zijn, zorgprofessional, dat kan een politieagent zijn, een advocaat. Helemaal niet. Nee, waarom zou Frank dat nou verzinnen? Ik denk dat het vooral belangrijk is om broeder Huyting duidelijk te maken dat er zoiets is als vergeven en vergeten. Vergeten? Ja. Broeder Veenstra heeft zelf toegegeven dat er iets gebeurd is. Aan wie? Aan Frank. Aan Henk. Aan mij. Ja, luister, er zijn 2 getuigen nodig. En jullie zijn nou niet bepaald de meest objectieve getuigen. Nee, ik begrijp dat er 2 getuigen nodig zijn. Maar hoe kan dat nou in dit geval? Het slaat toch nergens op? Luister, we zijn met handen en voeten gebonden aan regels. Hè? En ik ben niet in de positie om die regels zomaar om te buigen. Ja, er is jarenlang over nagedacht. En we hebben het over 1 voorval. En voor dat ene voorval ga ik niet Jehovah's wetten ombuigen. 1 voorval? 1 voorval en dan ga ik niet Jehovah's wetten voor omgooien. Nou, gek geworden. 1 voorval. Ja, als het al gebeurd is. Ik merkte in de gesprekken met de ouderlingen dat ik smachtte om van ja, Frank, je hebt gewoon gelijk. Wij hebben een probleem. Maar ik merkte meer weerstand. En excuses die werden aangedragen of de vragen die ik stelde, daar werden geen antwoord op gegeven. Bij Jehovah's getuigen gaan we er altijd vanuit dat broeders en zusters altijd de waarheid spreken. En zo heb ik jou toch ook opgevoed? Of niet? Ja, pa. Ja, toch. Maar een van jullie liegt. Ja? En dat brengt schande over de gemeenschap. En als het dan al gebeurd is, dan kan ik de gevolgen niet overzien. Dat begrijp jij zeker wel. Ik vraag het je niet als je vader om de waarheid te spreken, maar als ouderling. Op een of andere manier heeft broeder Huyting het in zijn hoofd gehaald, bedacht dat jij dat gedaan hebt bij hem, jarenlang en dan ook nog, terwijl wij allemaal een paar meter verderop zaten. Elke boekstudie. We denken erover om met Frank naar de politie te gaan. Om wat te doen? Aangifte. Denk goed na, broeder. Denk goed na. Jullie zijn een goed gezin. Dienstbaar. Gerespecteerd.
Een politiebezoek zou dat allemaal in gevaar kunnen brengen. Jullie brengen smaad op Jehovah's naam. Dat hebben wij niet gedaan. Dat heeft Wilfred al gedaan. Zuster, is dat het doel? Nee. Nee, hè? Dat dacht ik ook. Mijn wens en mijn behoefte was dat er gerechtigheid plaatsvond. En die gerechtigheid was meer... die kan ik nu duiden als... Ik wilde geloofd worden. Ik wilde erkenning krijgen voor wat er gebeurd was. Ik wilde niet strijden van, ja, maar het is echt gebeurd, jongens. En in een ja-nee-discussie belanden. Je mocht ook niet naar buiten toe met je verhaal. Er werd letterlijk ook op dat moment gezegd van, ga niet naar de politie. Ga geen aangifte doen. Ook de gemeenschap kreeg de prioriteit. Ging boven het individu. En daar ging ik in mee, want ik vond het ook op dat moment belangrijk dat de gemeenschap beschermd zou worden. Ik wil ook die krantenkoppen niet in de krant. Dus ja, het was ook een geheim die ik meedroeg. En zo voelde dat ook. Ik mocht daar met niemand over praten. En ja, het was beklemmend. Ja. Ik ben nog nooit zo zenuwachtig geweest als toen. Omdat ik mijn verhaal met een buitenstaander moest delen. Dus ik voelde mij een enorme verrader. Wil je nog steeds niet gaan zitten, man? Nog even niet. Jij hebt nou een beetje verteld, maar nou moeten we samen even gaan nadenken over de volgende stap. Ik ga geen aangifte doen. Dit is geen aangifte. Dat wordt het pas als jij dat wil. Weet ik niet. Oké. Prima. Waarom zitten we hier, denk je? Omdat anderen niks doen. Wie zijn dat? Kan ik niet zeggen. Omdat je anders Jehovah's getuigen een slechte naam geeft? Ja. En stel dat we dat wel doen. Wat gebeurt er dan? Dan gaat alles waarin ik geloof kapot. Dan gaat iedereen kapot. Binnen de gemeenschap kreeg ik weinig gehoor. Het zwijgen werd opgelegd, niet over praten. En ik voelde nog steeds die drang naar erkenning en die drang om geloofd te worden. En de drang naar gerechtigheid en rechtvaardigheid. Want in de gemeenschap wordt heel erg sterk gefocust op het feit dat God een God is van rechtvaardigheid. God van gerechtigheid. Dat zag ik helemaal niet terug. En je gaat de naam niet noemen? Nee. Wat wil je dat ik doe? Weet ik niet. Ik denk het wel. Je bent hier. Ik ben hier. Misschien moeten we gewoon samen aan de slag gaan, wat denk je? Ik mag er niet zijn. Waarom niet? Omdat de hele boel dan kapot gaat. Snap ik. Maar ik kan niks als jij geen aangifte doet. Kunnen jullie niet gewoon onderzoeken? Zonder dat ik een naam noem of zo. Nee. Dus dan houdt het hierop. Het hoeft niet. Frank, je bent nu al zo ver gekomen. Je zit hier bij mij. Nu hoef je alleen nog maar dat laatste stapje te zetten. Maar dat zul jij echt zelf moeten doen. Het is misschien wel de belangrijkste beslissing die je in je leven zult nemen. Dus ik nam
de organisatie, de gemeenschap in bescherming ten koste van mijzelf. Het mocht niet zo zijn dat die reputatie van de gemeenschap geschaad zou worden. En vervolgens vroeg zij naar de naam van de pleger. En ook die wilde ik niet vertellen. Misschien niet zozeer om de pleger te beschermen, maar wel om de organisatie te beschermen. Uiteindelijk heb ik het verteld. Wilfred Veenstra. Oké. Hartstikke goed. En wat hij met jou deed, doet hij dat nog steeds? Het stopte toen ik 13 was. Heb jij dat wel eens gemeld? Ik schrijf brieven. Aan wie? Aan Emmen. En wat is er in Emmen? Hoofdkantoor. En? Ze schrijven terug. En stellen shit uit en praten en nog eens praten. En ik moet mijn bek maar houden en niet zo zeiken. Nou, dan is het goed dat jij naar mij toe bent gekomen. Dit is hartstikke dapper. Ik mag hier niet zijn. Niemand mag dit weten. Ik heb een relatie. Met Jehovah. Iedereen die ik ken heeft een relatie met Jehovah. Als ik de buitenwereld erbij haal, dan verraad ik iedereen. Ook Jehovah. Luister, ik kan je niet dwingen om aangifte te doen. Maar als dit het geval is, dan kan het zo zijn dat Wilfred niet stopt met wat hij doet. Is al zo. Dat weet je al. Hij geeft bijbelstudie aan een andere jongen. Shit, man, dan moeten we iets doen. Luister, jij bent hier niet voor niks gekomen. En ik snap dat dit heftig voor je moet zijn en dat je bang bent voor wat er kan gebeuren. Maar wat er kan gebeuren is minder heftig dan het alternatief. En dat is dat jij hiermee moet rondlopen. En anderen. Maar u gelooft niet. Klopt. Je zult dit nooit begrijpen. Sorry. Zij kon niks doen. Zij heeft mijn verhaal aangehoord. En zij heeft een melding geregistreerd. Maar voor de rest is hier niks mee gedaan. Ik heb de ware religie verloochend. Daar heb ik eigenlijk op dat moment tegen gezegd van ja, jullie kunnen de boom in. Zo voelde dat. Dus ik voelde mij in en in slecht. De structuur en de geloofsbeleving zorgt ervoor dat je jezelf ook niet op de eerste plaats zet, maar dat je jezelf eigenlijk wegcijfert. Want het gaat namelijk om de groep. En niet om het individu. Het ging niet om mij. De prioriteit lag bij de reputatie van de organisatie. Met als titel het misbruikregister bij Jehovah's getuigen is maagdelijk wit. Ik las dat artikel met volle verbazing, omdat daar letterlijk in werd gezegd door de vertegenwoordiger van het hoofdkantoor van ja, nee, maar bij ons zijn er geen gevallen van seksueel misbruik bekend. Toen realiseerde ik mij, maar ik weet er wel één. Dat is mijn verhaal. Sterker nog, ik ben bij jullie op kantoor geweest om het te vertellen. En dan durf je te beweren dat het misbruikregister maagdelijk wit is. Op dat moment knapte er echt iets in mij. Toen dacht ik van ja, maar weet je, ik heb altijd gedacht dat dit de ware religie zou zijn. Dat dit altijd het ware geloof zou zijn. Maar dat kan helemaal niet.
Want er is bewust gelogen naar de buitenwereld toe. Maar je begrijpt dat ik je niet zomaar medicatie kan voorschrijven? Ja. Je bent angstig, boos over wat er is gebeurd. Functioneert niet meer. Je hebt nachtmerries. Werk je nog? Nee. En welke van deze dingen houdt je nou het meest bezig? Hoe bedoel je? Wat wil je? Nou, gerechtigheid. En hoe ziet dat eruit? Hoe bedoel je? Oh, gerechtigheid. Hoe ziet dat eruit? Moeten ze naar de gevangenis? Moeten ze naar de hel? Wil je ze neerschieten? Wij hebben geen hel. En dan blijft de gevangenis en neerschieten over? Ja. Heb je daar wel eens over nagedacht? Ik denk over zoveel dingen na. Hoe boos ben je op een schaal van 1 op 10? Nou, raad eens. Nee. 10. En ik ben eruit gestapt. Uit de gemeenschap? Ja. Geloof je niet meer? Nee. Waarom niet? Omdat er geen ruimte meer voor is. Nu heb je ruimte gemaakt. Ja, en dat lost niks op. En wat zegt dat over jou? Hoe bedoel je? Nou, je zegt... Ik ben boos, je bent eruit gestapt, je gelooft niet meer. Waarom niet? Omdat ik als stront ben behandeld. En wat zegt dat over jou? Dat ik het niet verdiende. Ja. En wat zegt dat over jou? Ik snap hier geen fuck van. Waarom doen we dit? Waarom heb je het niet verdiend? Ik verdiende dit niet omdat ik mezelf een goed mens vind. Bingo. Bingo? Ja, bingo. Was dat het? Nee. Maar het is een beginnetje. Van wat? Weet ik niet. Maar jij wel, toch? Toen ik het besluit maakte om te stoppen met deze gemeenschap, met dit geloof, was dat niet een besluit van een op andere dag. Dat is een proces, dat is een hele lange tijd geweest. Dat is een proces waarbij je steeds meer inzichten opdoet dat het niet alleen maar om het geloof gaat, maar dat het om mij gaat. Vorige week had ik weer een gesprek in Emmen. Met de hele commissie. Ze gaan niks meer doen. Ik liep naar buiten met mijn ouders. Ik was zo kwaad. En ik zei... Ze gaan nog iets vermoorden. Oh? Hoe? Dat weet ik nog niet. En nu wel? Ja. Je snapt dat na dit het best zou kunnen exploderen. Ja, dat is wel de bedoeling. Het gaat niet meer om mij. Dat dacht ik altijd. Maar er zijn meer mensen zoals ik. Ons misbruikregister is maagdelijk wit, zeggen ze. Maar alles is afgeschermd. En dat stopt nu. Denk je dat er iets mee gaat gebeuren? Ik bedoel, nu de beerput open gaat. Ik denk het wel, ja.
overheid moet onderzoek doen naar seksueel misbruik bij de Jehovah's getuigen. Dat wil de Tweede Kamer. Het bestuur van de Jehovah's getuigen weigert mee te werken. Volgens de Jehovah's getuigen zijn er weinig slachtoffers. De politie heeft vorige maand bij 7 panden van Jehovah's getuigen invallen gedaan. 751 mensen melden zich bij de onderzoekers. In de meeste gevallen was er geen aangifte gedaan bij de politie. En het heeft een vernietigend rapport opgeleverd. Het rapport levert vooral kritiek op de manier waarop de kerkgemeenschap omgaat met de slachtoffers. Het begon allemaal vorige zomer toen een ex-Jehovah's getuige zijn verhaal deed in het dagblad Trouw. Hij sprak over een paradijs voor pedofielen. Nou, er volgden meteen honderden meldingen van misbruik en nu komt er dus een onderzoek. Volgens slachtoffers zouden de Jehovah's getuigen slecht omgaan met misbruik binnen de kerk. Er wordt een meldpunt opgericht. Er zijn inmiddels meer dan 300 meldingen binnen. Een getal waarin de kerk zich niet kan vinden. Feit is wel dat wij ons niet herkennen in de hetze die momenteel gaande is tegen ons. Alsof wij dat zouden faciliteren zelfs, of dat we er helemaal niets aan doen. Waarom vindt u het een hetze? Omdat het groot is gemaakt. Groter dan wij hier kunnen constateren. Een van de slachtoffers is Frank Huitink. Hij startte met het meldpunt. Hij merkt dat er nog weinig veranderd is in de kerk. Daders worden niet aangegeven bij de politie, niet door de organisatie zelf. En daarmee houd je eigenlijk een onveilige situatie in stand. De Universiteit van Utrecht start binnenkort een onderzoek naar het seksueel misbruik. De kerk zegt eraan mee te willen werken. We zijn altijd bereid om ons beleid toe te lichten, dus dat zullen we naar hun ook toe doen. Dit is hem, het rapport van de Universiteit Utrecht over seksueel misbruik bij de Jehovah's getuigen. Eerder stapte de geloofsgemeenschap naar de rechter om het rapport geheim te laten houden, maar die rechter die wees dat vanmiddag af. De Jehovah's getuigen zijn het volstrekt niet eens met de conclusies van het rapport. Ze probeerden vanmiddag de publicatie nog tegen te houden via de rechter. En die uitkomst is dat de vordering wordt afgewezen. En dat het dus niet verboden is om het rapport openbaar te maken. De geloofsgemeenschap heeft forse kritiek op de manier waarop het onderzoek is gedaan. Is er dan niets aan de hand? Kindermisbruik is verschrikkelijk. En elk geval van kindermisbruik is er één te veel. En helaas, wat ik u ook vertelde, in elke laag van de organisatie komt dit voor. En helaas zijn we ook niet in staat om het volledig te voorkomen. Maar dat het probleem groter is dan anderen, dat is absoluut iets wat het rapport misschien beweert, maar waarvan wij zeggen dat is absoluut niet zo. Ik vier 22 juli nu elk jaar als een soort bevrijdingsdag, naast 5 mei. En zo voelt het ook. De afgelopen 3 jaar heb ik zo enorm veel geleerd. Ik kan nu zeggen, wat misschien heel vreemd klinkt voor velen, maar dat mijn misbruik niet voor niets is geweest. Ik vind dat ik mijn ervaring op de juiste manier heb ingezet. Omdat we naar elkaar omkijken. KRO NCRV.